maken. Spinnen, bijen, wat hebben ze nodig? Voedsel, om te eerste, om te zitten. Voldoende vocht, de juiste vocht, droogminnende en vochtminnende beesten. En ja, een structuur, in dit geval een holte waar ze in kunnen gaan zitten. Om te kunnen schuilen. Veiligheid, hè? Je moet altijd zorgen dat je vijanden je niet te pakken kunnen krijgen. Daar zullen dus vooral dieren gaan zitten die iets zien in dat wegkruipen in een holletje. Die dat een goede bescherming geeft. De bedoeling is dat de beker helemaal vol gaat. Een touwtje eromheen hebben we zo allemaal bolletjes voor insecten van verschillende lengte. Een dak van een hotel. Gaatjes geprobeerd te maken in het hout. Nou ja, hout is eigenlijk allemaal hetzelfde, maar ja, verschillende soorten bij elkaar gemixt. En ik hoop dat het bewoond gaat worden door solitaire bijen, daar hoop ik op. Dit wordt mijn bijenhotel. Dat is het inmiddels al. Hij wordt iets kleiner, want ik heb maar een klein tuintje. Dus ik dacht, ik pas het aan de maat van de tuin. Ik ga mijn tuin inzaaien dit jaar speciaal voor de bijen en de vlinders. Dus het komt heel erg van pas dat dat vanavond gemaakt moet worden. Dus jullie erg bedankt voor de organisatie. Dit is mijn insectenhotel, maar hij is nog niet af. Ik ga thuis nog gaatjes boren hierin en het nog verder opvullen met rietstengels en andere holle stengeltjes uit mijn eigen tuin. En dan is die af. Dus er zijn ook wetenschappers op Wageningen en zo, die doen veel onderzoek om te kijken van nou ja, in hoeverre kunnen ze insecten bijdragen tot zeg maar onze behoefte aan eiwitten. Wat ik ervan vond, ja, het was heerlijk, lekkere paprika spread. En die wurmen zat niet zoveel smaak aan, maar dat wist ik al. En ik eet ze wel vaker. Doe maar een beroep op mijn allergie. De derde wereld hebben we ook gegeten. Ja. Die eten ervan. Maar apart, had jij nou al, Jannie? Ja, ik heb al gehad. Dat is best lekker. Knapperig. Ik ben bij zijn staart begonnen, achtereinde. Nu kan ik de kop. En de vleugeltjes, die heb ik er dus afgehaald. Want dat lijkt me niet zo lekker.